Dat begint bij het kennen van je doelklant. Dus je niche, je ideale klant, er zijn meerdere namen voor. Op het moment dat je precies weet wat voor behoeften dat hij heeft, welke angsten dat hij heeft, welke problemen dat hij heeft, kun jij precies zien en analyseren waar zit hij. En je hebt doelklanten in verschillende fases. Je hebt doelklanten in de fase van, ik ben me niet bewust van het probleem. Ik ben me bewust van het probleem. Ik ben me bewust van de oplossing. Ik ben me bewust van het product of de dienst die mij helpt. En ik ben me bewust van jou. 5 fases zitten erin, daarin. Dus je kunt klanten naar je toe trekken die zich bewust zijn van het probleem. Nou, die problemen die jouw klanten hebben, die weet je. Maar als je gaat adverteren bij het punt dat ze nog niet zo bewust zijn van het probleem, want de meeste mensen, ondernemers, zijn zich niet bewust van een probleem. Op het moment dat je daarover gaat nadenken, dan kun je veel beter aansluiten. Nou, jij bent ook een beetje je ideale klant van een paar jaar geleden, althans, je kan je er heel goed in verplaatsen. Dus kruip in die huid van die klant. En dat vraagt tijd. En als je daarin kruipt, wat denkt hij, wat voelt hij, wat ervaart hij voordat hij zich bewust is van het probleem? Wat zijn de symptomen? En daar moet je op in gaan spelen. Dus je deelt waarde, je gaat niet de hele tijd liggen spammen, maar je vindt hem daarin een balans. Tussen, oké, je hebt nu de kans, als je die kans nu niet pakt naar de volgende, dan komt er daarna ook wel weer. Tot op een gegeven moment mensen niet reageren, en dan kun je ze ook gewoon een mail sturen, bijvoorbeeld een vraag stellen, van goh, wat kan ik voor je doen? Ook connectie maken, want je kunt ook bijvoorbeeld als mensen antwoorden op je mails, kun je ook verkopen vanuit dat ze contact met jou opnemen. Want dat is een teken van, hey, ik heb iets nodig, misschien kun je me wel helpen. Dus op een gegeven moment moet je ook gewoon durven zeggen, oké, ik neem afscheid van jou. Ik gooi gewoon mensen eruit als ze niet reageren. Want ik heb niks aan een grote e-maillijst als mensen erop staan die niet interessant zijn. En dan hoor je mensen praten over grote e-maillijsten. Ja, dan had ik er ook wel een e-maillijst met 30.000 adressen gehad. Maar het gaat om de kwalitatieve leads. Het gaat niet om het aantal.